Ja, u ziet me vandaag weer in een wat andere omgeving. Ik ben aan de wandel en ik ben aan de wandel met mijn hond. U zult zeggen, ja, waarom moeten wij die hond nou zien? Nou, dat heeft de volgende reden. Ik ben onlangs 67 geworden. Ik heb de pensioengerechtigde leeftijd bereikt, maar in overleg met de bisschop mag ik toch door blijven werken voorlopig, omdat ik dat ook zelf graag wil en eigenlijk daar ook goed genoeg voor ben. En dan is het gewoon fijn om dat te kunnen en te mogen doen. Maar ik wilde de dingen niet allemaal zo blijven doen zoals ik ze altijd gedaan heb. Ik wilde ook mijn leven een beetje veranderen. En daar moet je gewoon zelf aan werken. Hoe doe je dat nou? En een goede manier om je leven te veranderen, en dat kan ik iedereen die dat wil ook werkelijk van harte aanraden. Dat is, neem een hond in huis. En een hond die vraagt veel aandacht, daar moet je mee wandelen. En dat doe ik dan hier steeds weer opnieuw. Maar een hond vraagt ook verzorging. Een hond vraagt ook dat je, ja, dat kan die niet zelf, dat je een beetje ervoor zorgt dat hij altijd iemand in huis heeft of om zich heen heeft, of dat er voor hem gezorgd wordt op momenten dat je zelf niet kunt. Kortom, met die hond is mijn leven nog wel hetzelfde. Ik mag dezelfde dingen doen, maar ik doe het ook allemaal een beetje anders. En dat was wat ik graag wilde. Wie het leven helemaal veranderd ook heeft, dat is de paus. Paus Leo XIV. Hij had een maand geleden, anderhalve maand geleden, helemaal nog niet kunnen denken dat dit boven zijn hoofd hing. Misschien een heel klein beetje wel. Maar de kardinalen die hebben in conclave al heel snel besloten dat hij de nieuwe leider van onze kerk zou gaan worden. Paus Leo XIV, dat is zijn naam geworden. En als u hem, en tegenwoordig met alle middelen die we hebben, kan dat. Je kunt met de camera heel erg op hem inzoomen, dat gebeurde ook op het balkon. En je zag de emotie in zijn gezicht. En we denken wel eens van, ach, een paus, ja, die wordt gekozen, dat is geweldig. Er komen allemaal mooie dingen op hem af. Maar ik moest zelf heel erg aan denken toen ik hem daar zag staan. Ik denk, ja, maar je hele leven is nu veranderd. Je bent nog wie je was, maar je zult het nooit meer kunnen doen zoals je het altijd gedaan hebt. En de paus zei ook meteen al dat hij dankbaar was, de andere kardinalen hem gekozen hebben. Dankbaar dat hij dat met kracht van de Heilige Geest hopelijk tot een goed einde kan brengen. Dat hij met die kracht van de Heilige Geest tot hele goede dingen voor de kerk, voor de mensen in staat mag zijn. En dat is ook iets heel moois wat hij vertelde. Want zonder de Heilige Geest, zonder die kracht van de Heilige Geest, kan het niet. En dat is zeker in deze dagen ook heel erg duidelijk en van belang. Dagen waarin we toeleven naar het feest van Pinksteren, de komst van de Heilige Geest van God. Jezus zelf heeft ons beloofd bij zijn hemelvaart: ik zal jullie niet alleen achterlaten. Ik zal jullie een helper sturen, de Heilige Geest. En die zal jullie in alles leiden. En die Heilige Geest van God is op het feest van Pinksteren in vurige tongen neergedaald over de apostelen. En zo is die Heilige Geest van God gegeven aan de kerk. Aan de kerk van alle eeuwen, aan de kerk van onze tijd, de kerk van onze dagen. En mag die Heilige Geest van God de kerk en ons allen leiden een toekomst tegemoet, waarin we met elkaar het voor elkaar krijgen om onze wereld te maken tot een betere wereld voor alle mensen. Mag dat zo zijn. In die zin wens ik u vrede en alle goeds.